Paul Bremmerslaan. Kijk dit alsjeblieft door de ogen van een echte vriend. Jij wil tot offertje vragen. Toon me dat je mijn vriend bent en laat me vrij. Ben je zo verliefd? Ik word er naartoe getrokken. Misschien is het precies dat wat ik nodig heb. Een petit fille de Provence. Ken je jezelf slecht? Het is als een droom. Terwijl ik hier sta, kijk ik naar jou. Maar ik zie haar. Laat me vrij. Zo mag je tegen mij niet praten. Doe me geen pijn, Boris. Ik ben bang. Ik ben maar een gewone vrouw. Als je wilt, kun je een bijzondere vrouw zijn. Een vrouw die mij begrijpt. Jij weet, er bestaat een liefde die alles verandert. In mijn jeugd had ik geen tijd. Ik moest vechten tegen de armoede, zoeken naar werk. Maar nu is de liefde eindelijk gekomen. En ze trekt zich naar me toe. Een jonge, poëtische, bedwelmende liefde. Alleen zo'n liefde kan een mens gelukkig maken. Zo'n liefde heb ik nog niet gehoord. Tefoe, ben ik dan echt zo oud en zo lelijk dat je schaamteloos met mij over andere vrouwen kunt spreken? Je bent je verstand kwijt. Mijn Adonis. Mijn alles. Jij bent de laatste bladzijde van mijn leven. Mijn vreugde. Mijn trots. Mijn zaligheid. Zal ik je vertellen hoe het was? Wil je het horen? Waarom eigenlijk? Waarom?
hij lachte met het theater. De geëerde schrijver Trigorin. Hij lachte met mijn dromen. En langzamerhand geraakte ik mijn geloof kwijt. Ik verloor de moed. En dan die liefdes. De jaloezie. De voortdurende angst voor het kind. Ik werd een onbeduidende, slechte actrice. Ik wist mezelf geen houding te geven. Ik speelde als kip zonder kop. Ik beheerste mijn stem niet. Het ergste wat een acteur kan overkomen is het besef dat hij slecht speelt. Ik ben niet wel. Ik ben niet wel. Nee. Weet je nog een keer? Weet je nog een keer dat jij die mail geschoten had? En toevallig kwam er een man voorbij en die zag haar. En uit verveling, omdat hij niks anders te doen had, richtte hij haar te gronden. Een onderwerp voor een kort verhaal. Nee. Waar was ik? Het theater. Nu ben ik niet meer zo. Nu ben ik een echte actrice. Ik speel met plezier. Met bezieling. Ik raak in extase op de scène. Ik voel me sterk. En als ik hier ben. En altijd maar rondloop. En rondloop. En nadenk. Dan voel ik. Hoe mijn innerlijke kracht steeds groter wordt. Nu weet ik, nu begrijp ik, dat in ons werk, of we nou acteren of schrijven, de hoofdzaak niet de roem is, of het klatergoud, of al die dingen waar ik van droomde, nee. Het is het vermogen om te leiden. En ik leid. En daarom doet het allemaal niet zoveel pijn meer. Als ik aan mijn roeping denk, dan ben ik gelukkig. Tot ziens. En als ik een grote actrice geworden ben, kom je dan naar me kijken? Beloofd? Maar nu niet. Heel zo traum. En dat is zonde, mon amour. Nog eens. Mijn liefste. Mijn schat. Jij wilt gekke dingen doen, maar dat laat ik niet zien. Je bent van mij. Van mij. Je ogen zijn van mij. Dat voorhoofd. Dat prachtige zijde haar. Je bent helemaal van mij. En dat is ook getalenteerd. Zo oprecht. Zo fris en zo verstandig. Je bent het, hè? Oh, je zit vol gezonde humor. Ik zie jouw personages. Ik voel jouw landschappen. Oh, jouw personages zijn levende wezens. Je kan jouw werk niet lezen zonder in vervoering te raken. Denk je dat lief? Denk je dat hier ook? Denk je dat je vlij? Kijk in mijn ogen. Kijk dan. Zie ik eruit als een leugenaarster? Alleen ik kan jouw waarde schatten. Alleen ik kan jou de waarheid vertellen.
schat. Ga je mee? Ja? Ga je zo mijn hand steken? Oh, Gina. Kom te ver. Zoals je wil. Jou een schrijver zou groeien. Koristatin Govilovic. Als het tijd zet, stuur jouw geld. Godzijdank. Is het knap geworden? Lieve Kosja. Is het aardige tegen Manchenka? Laat hem met de rust nog. Is een goed kind. En een vrouw heeft niet veel nodig. Alleen dat je er af en toe wat vriendelijk aan kijkt. Dat weet ik van mezelf. Voilà. Nu heb je hem kwaad gemaakt. Ik hou toch van jou, Mischenka. Dank je. Ik voel jouw pijn. Ik zie toch alles. Ik begrijp toch alles. Dat is flauwekul. Allemaal flauwekul. Ik hoop je geliefde komt alleen in romans voor. Mens mag zich niet laten gaan. Zodra je liefde in je voelt opkomen, weg ermee. Zodat mijn man overplaats op mijn loof naar een ander district. Van zodra we verhuisd zijn, ben ik het allemaal vergeten. En zal ik met wortel en al uit mijn lijf rukken. Kosja speelt piano. Hij verdriet. Op aan dat ik hem niet meer zie. Zodra ze mij in Semyon zijn overplaats in Koes staan, binnen de maand alles vergeten. Geloof me. Ik moet zoveel te betekenen. Allemaal begon op die avond. Voor mij een stuk stomzinnige mislukking werd. Vrouwen vergeven een mislukking nooit. Alles verbrand. Tot de laatste regel. Ze wist hoe gelukkig ik ben. De killing van jou is verschrikkelijk. Voor mij even onwaarschijnlijk als wanneer ik wakker zou worden en zou zien dat ik meer opgedroogd was. De aardbodem gezonken. Ik heb daarnet gezegd dat je te simpel van geest bent om het te begrijpen, maar wat valt er te begrijpen? Stuk als een vlot. Veracht mijn benzine of schaam het nu als een nul. Doodgewoon een vent. Met 13 in het dozijn rondlopen. Begrijp het wel. Ik begrijp het maar al te goed. Het is godverdomme alsof er een spijker in mijn hersen zit. Vervloekte ijdelheid. Het bloed uit mijn lijf zuigt. Slank. Heerlijk. Ik was geen minuut langer blijven leven als hij zijn kruis verrot had. En toch verlies ik hem nog niet. Kijk. Ik heb hem
onmiddellijk besloten die liefde uit mijn hart te rukken. Met wortels en al. Hoe dan? Ik ga trouwen. Met Jenny. Vindt u onderwijzer? Jaar in, jaar uit. Als ik straks getrouwd ben, dan heb ik geen tijd meer om aan die liefde te denken. Dan heb ik andere zorgen. Het zal hoe dan ook een verandering zijn. Wordt het niet een beetje veel? Ach. Je moet eens zo kijken. Vrouwen drinken meer dan u denkt. Zo gewoon. Jammer dat u niet blijft. Ik heb geen zin om te vertrekken. Hij gaat dan te blijven. Nee, ze zal niet blijven. Haar zoon gedraagt zich uitermate pakloos. Eerst schiet hij voor het hoofd. En nu zeggen ze, is hij van plan mij uit te dagen tot een duel. Pff, blaast zich op. Priest als een paard. Vergeet ik nieuwe vormen, de nieuwe dramaturgie. Is de plaats voor iedereen dat we elkaar willen weglopen? Jaloezie, ambitie. Ambitie of jaloezie, ik kies u zelf maar, dat is mijn zaak. Mijn onderwijzer is wel geen groot licht. En hij is aan. Maar hij is een heel goed mens. En hij houdt heel veel van mij. En waarom?
omdat ik werk. Omdat ik voel en omdat ik continu in de weer ben. En jij? Je doet helemaal niks. Helemaal niks. Je staat daar maar. Je blijft daar maar met je voetjes op dezelfde plaats trappen. Continu. Weet je wat het probleem is? Je leeft niet. Ik ken mijn principe. Mijn principe... Niet aan de toekomst denken. Dat moet je niet doen. Ik denk nooit aan oud worden. Laat staan in de dood. Ik weet het. Ik weet wat je altijd zegt. Dat je het gevoel hebt dat je al zo lang geleden geboren bent dat je eigenlijk het leven niet meer zo ziet zitten. Zo zit ik niet in elkaar. Daarnaast ben ik zo correct als een Engelse lady. Ik ben altijd goed gekleed. Word altijd vereerd. Weet je wat het is? Ik zal nooit... Trouwens, dit is wel een goede vraag. Denk jij? Of denk jij? Denk jij? Dat ik ooit in mijn bloed of met mijn onverzorgde haren de deur uitga? Zo kom ik niet eens in de tuin. Dat ik zo goed geconcentreerd ben, komt omdat ik me niet zo heb laten verslonsen in mijn leven. Zoals heel veel anderen. Nou, kom hier nog, we gaan zitten, we gaan doorlezen. Ik heb hier al veel van. Ja. Kom. Lees maar. Oh, weet je, wacht maar, ik lees dan. Het is mijn beurt. Ik ga jullie een prachtig stukje voorlezen. Het is speciaal voor haar. Het heet... De ratten. Vanzelfsprekend is het voor een vrouw van betere stand even gevaarlijk romanschrijvers in de watten te leggen en aan te halen als voor een molenaar ratten te fokken en schuren. Desondanks zijn schrijvers zeer geliefd. Dus wanneer een vrouw de schrijver die ze wilt inpalmen uitgekozen heeft, overstelpt ze hem met complimenten, attenties en aardigheidjes. Dat is het enige wat ze doet? Ja, dat is misschien bij de Fransen zo, maar bij ons werkt het niet zo. Bij ons is het namelijk zo, als een vrouw een man of een schrijver aantrekkelijk vindt en leuk vindt, dan is eigenlijk al super lang. Nou, sprookjes zijn erbij, wegwezen. Niemand had ooit kunnen denken of vermoeden dat er uit jou nog eens een schrijver zou groeien. Zoals de tijdschriften studeren, dat God zij dan. Lieve Kostja. Wees alsjeblieft eens wat lief voor mij. Laat hem met rust, mama. Het is zo'n goed kind. Weet je wat het is? Een vrouw heeft iets nodig. Behalve dat je er af en toe eens vriendelijk aankijkt. Je weet van mezelf. Voilà. Nu
heb je hem kwaad gemaakt. Ik hou het van jou, Mosheka. Dank u wel. Ik voel je pijn. Ik zie toch alles? Ik begrijp toch alles? Flauwekul. Allemaal flauwekul. Wanhopige liefde komt alleen een romans voor. Een mens mag zich niet laten gaan zodra je liefde in jezelf moet opkomen. Weg ermee. Ze hebben mijn man overplaatsing beloofd. Naar een ander district. Van zodra we verhuisd zijn, ben ik dit allemaal vergeten. Ik zal het met wortel en al uit mijn lijf rukken. Kostjes wil piano. Hij heeft verdriet! Het komt er vooral op aan dat ik hem niet meer zie. Als ze mijn semjong zijn overplaatsing toestaan, ben ik binnen een maand alles vergeten. Geloof me. Het heeft niet zoveel te betekenen. Zou je mij in een verband willen doen? Dat kan jij zo goed. De dokter is te laat. Ja, hij had beloofd hier al om 10 uur te zijn, het is wel 12. Jezus, wat een tulband. Gisteren vroeg iemand aan mij uit welk land jij kwam, hè? Ik heb jullie gewoon bijna genezen. Dus nou dat ik het van te zien. Maar als ik weg ben, dan kan je niet meer aan paf paf doen. Mama, ik had mezelf niet meer in de hand. Het zal niet meer gebeuren, oké? Ik heb de handen van goud. Weet je nog, je werkte vroeger bij het Stadstheater. Ik was nog heel klein. Die vechtpartij van ons op de binnenkoor. Een van die huurders, pasvrouw, hadden ze in elkaar geslagen. Weet je dat nog? Ze hadden haar bewusteloos opgeraapt. Ik bracht er vervolgens medicijnen. Ik werd er nog regelmatig gaan opzoeken. Zelfs om haar kinderen te wassen. Weet je dat niet meer? Nee. Er woonden ook nog een aantal ballerina's bij ons in huis. Die altijd koffie bij kwamen drinken? Ja, dat weet ik. Ze waren zo ontzettend vroom, geloof ik. Ik weet dat je me niet gelooft, maar de laatste tijd, of vooral deze dagen, had ik net zo grenzeloos en innig veel van je als toen ik nog kind was. Laat jou ook niemand meer.
Waarom laat jij zo beïnvloeden door die man? Waarom toch? Hij is een persoonlijkheid, Constantin. Dat snap jij niet. Het is een door en door goed mens. Een door en door goed mens. Weet je, terwijl wij hier nu ruzie staan te maken om hem, staat hij ons in een andere tuin of salon uit te lachen. Dan brengt hij Nina ook nog eens zijn hoofd op hol. Dan tracht hij haar ervan te overtuigen dat hij een genie is. Oh, je hebt er wel een pervers plezier in om mij te kwetsen, hè? Ik heb respect voor die man en ik vraag je om in mijn bijzijn niet te denigrerend over hem te spreken. Ik respecteer hem niet! Jij wil dat ik hem ook herken als groot talent, maar het spijt me, ik kan niet liegen. Zijn geschrijf reikt niet hoger dan de laagste. Stond! Wat lachen jullie? Oh, dat is jaloezie! Voor mensen zonder talent, maar met pretentie, lijkt er niets anders over dan echte talenten naar beneden te halen. Een hele troost, nou wie dat wel zegt. Echte talenten? Wat? Als het op neerkomt heb ik meer talent dan jullie allemaal. Oh, ja. Ja. Weet je, jullie zijn een geboekteneuze ambtenaar die zich een bevoorrechte positie binnen de acteerkunst hebben toegeëigend. Okay. Ja, alleen jullie soort dulden. Al de rest verkwanselen jullie. Maar weet je wat? Ik herken jullie gezag niet. Dat van hem en dat van jou helemaal niet. Ja, dan gaan we terug naar je leuke bejaarde. Naar het theater en speel je pikleutige stukjes. Ik heb nooit bielundige stukken gespeeld. En je laat me met rust, jij boerenklaploper! Parasiet! Jij bent niet in staat om iets beter te schrijven dan luchtige toneelstukjes, jij boerenklaploper! En jij zit op die geld angst om uit je rol te vallen. Angst om vermoeden te moeten spelen. Niks nut. Niet huilen. Je moet niet huilen! Niet doen! Ja, mama. Ben ik in mijn
bloedzuiger. Ik herinner mij alles. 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 En alle levens die in mij zijn, leef ik opnieuw. Ik ben eenzaam. En eens in de 100 jaar open ik mijn mond om te spreken. Mijn stem klinkt troosteloos in die leegte. Er is niemand die mij hoort. Ook gij, bleke lichten, hoort mij niet. Ja, als ik schuif, voel ik mij goed. En ook het lezen van de drukproef is prettig. Maar nauwelijks is het boek gedrukt. Of ik kan het niet meer zien. Al merk ik dat het totaal fout is. Ik vergis het. Niet had moeten schrijven. En dan erger ik mij. En dan voel ik mij gedeprimeerd. Het ergste zijn de zogenaamde betere lezers. Ja. Aardig, talentvol, heel aardig, maar het is nog geen Tolstoj. Of een prachtig ding, maar vaders en zonen van Turgenev is toch beter. En zoveel alles, van mijn laatste snik, alleen maar aardig en talentvol zijn. Heel aardig en talentvol. Maar meer niet. Wanneer ik dood ben, zullen mijn kennissen, als ze langs mijn graf lopen, zeggen: hier ligt Trigor in. Hij was een groot schrijver. Maar helaas, geen Turgenev. Nina? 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 Nina, Nina, Nina. Nina, liefste, mijn engel. Je bent gekomen. Niet huilen. Niet huilen. Er is iemand. Nee. Ik weet het, Irina. Er is de deur dicht. Er is niemand. De deur op slot. Ze kunnen binnenkomen. Dat is deze deur. Maar kan je misschien nog even doen? Niet bang zijn. Er zal niemand binnenkomen. Laat me even kijken. Magerd. Je ogen zijn groter geworden. Waarom heb je me niet eerder willen ontvangen?
Waarom ben je niet eerder gekomen? Ik weet dat je hier al een week bent. Nina, elke dag ben ik naar je toe gelopen. Ik heb als een bedelaar onder je raam gestaan. Ik was bang dat je me zou haten. Ik droom elke nacht als je naar me kijkt en me niet herkent. Ik ben hier geweest. Hier ben ik meer in. Ik heb regelmatig voor je deur gestaan, maar ik kon het. Ik kon het niet. Ik kon het niet op mijn hart verkrijgen. Hoor je die wind? Toertje schrijft dat het goed is als je zulke nachten een dak boven je hoofd hebt en in een warm hoekje kan zitten. Ik ben niet heel. Nee, Toertje. Toertje, mogen er hier alle dakloze zwervers bij staan? Gisteravond ben ik in de tuin gaan kijken om te zien of het theater er nog stond. Het staat er nog altijd. En voor het eerst in 2 jaar heb ik gehuild. Kijk. Ik huil niet meer. Dus jij bent cijfer geworden. Jij is cijfer. En ik ook. Ik zit allebei in het rijkoor. Vroeger ging ik als een kind zo blij door het leven en ik werd wakker en ging zingen. Ik hield van jou. Ik droomde van Roep. En nu? Morgen vertrek ik naar Delft. Met de trein. Derde klas tussen de boeren. En als ik in Delft aankom, dan zullen ze me weer lastigvallen met hun opdringerige complimenten. Verschuwelijk. Waarom ga je naar Jelte? Ik ben er voor de winter geaccepteerd. Het wordt tijd dat ik ga. Nina. Ik heb je vervloekt. Ik heb je gehaat. Ik heb je foto's en je brieven verscheurd. Maar elke minuut opnieuw besef ik me dat we voor altijd aan elkaar gebonden zijn. Ik moet van je houden. Ik kan niet anders. Sinds ik je verloren heb, is het leven ondraaglijk geworden.
Het is een leidersweg. Ik ben kapot. Nina, ga niet weg. Of? Neem hem met je mee. Waarom praat ik zo tegen? Ik heb niemand meer. Ik heb niemand die mijn warmte of genegenheid biedt. Het is alsof ik in een kille, ondergrondse kelder leef. En alles wat ik schrijf is droog, koel en somber. Domme, waarom? Ik moet gaan, ik wil aan mij. Waar ga je naartoe? Stad. Is er een hier? Ja. Donderdag is ook niet wel geworden. We hebben haar getelegrafeerd. Dat ze meteen is komen. Waarom? Waarom praat je zo tegen mij? Waarom heb ik zeker dat je een kus vond? Waarom ik je? Zal ik vertellen wat was? Wil je het horen? Zat je opnemen? Ja, nee. Waarom eigenlijk? Waarvoor? Hij geloofde niet in het theater. Hij lachte met het theater. Geen eerder schrijver Trigorin. Lachte met mijn dromen. En langzamerhand raakte ik mijn geloof kwijt. Ik verloor de moed.
het volk alleen maar gelukkig zal zijn als ze zich tot mijn hoogte weten verheffen. En dan zal men mij in een triomfwagen rondrijden. Daarom. Voor dat geluk. Schrijfster of actrice te zijn. Daarvoor zou ik alles verdragen. Gebrek aan liefde voor mijn familie. Armoede, ontgoocheling. Ik zou op een zolderkamertje gaan wonen en alleen maar roggebrood eten. In plaats. Ik zal lijden onder de ontevredenheid met mezelf. En onder het besef van mijn eigen tekortkomen. Maar in plaats daarvan zou ik roem opwijzen. Echte overdonderende roem. Ik word er uit. Sorry mevrouw, mag ik wat vragen? Sorry dat ik onderbreken, maar ik heb wel geen tijd. Ik moet gaan schrijven, zie je. Overigens weet mij op mijn, zoals dat verwacht is, zeg ik, op mijn diepste, eerste plek. Hol. Zo, even kijken. Waar zullen we beginnen? Bon. Een mens kan zich waanvoorstellingen maken. Als hij dag en nacht, ergens aan moet denken, maar. Maar de gedachte die mij onontkoombaar obsedeert dag en nacht, is de gedachte, ik moet schrijven. Ja. Ik moet schrijven. Ik moet. En nou, dus heb ik alweer een novelle af, want ik moet alweer een tweede schrijven. En een derde. En een vierde. Schrijf ononderbroken. Kan ik niet anders. Maar wat is daar nu eigenlijk zo interessant aan? Wat is daar nu zo bijzonder aan? Ja. Ja, ik vraag het u. Waanzin is het toch? Ik kijk naar de wolken. En ik zie daar een wolk die op de piano lijkt. En ik denk ogenblikkelijk, ik moet verwerken in een verhaal dat er een wolk voorbij dreef. Ja. De bruid hier naar zijn heliotroop. Onmiddellijk noteer ik weer je geur, weduwe kleur. Gebruiken in de omschrijving van de zomer. Ik begeleur mezelf in elke zin van het woord. En ik haast me om al mijn zinnen en woorden in mijn literaire opslag te plaatsen. Kan ik niet anders? Nee. Zodra ik klaar. Zodra ik klaar ben met werken, ren ik naar het theater of ga ik vissen. Om uit te rusten. Om mijn zinnen te verzetten. Nooit. Nee. Er rolt weer een ijzeren zware kogel door mijn hoofd. Een nieuw onderwerp. Met pen. Mijn bureau lokt. Ik moet alweer gaan schrijven. Schrijven. En zo gaat het maar door. Hè. Schrijven. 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 God almachtig. Ik gun mezelf geen ogenblik rust.
Ik beroof me van mijn eigen boom. Mijn beste bloemen beroof ik van hun stuifmin. Ik ruk ze uit mijn wortel en al. Ik vertrap ze in doogeloos. Is dit krankzinnig? Ja, nee. Ben ik niet gek? Ja, nee. Denkt u dat mijn vrienden en kennissen met mij omgaan als met een normaal gezond mens? Ja. Ze bedriegen me. Oh, nee. Ja, zoals je alleen een gek bedriegt. Soms ben ik bang dat ze me van achter zullen besluiten. Nee. Net zoals ze nu beet zullen pakken. En me net als een profrieskind in een gekke huis zullen stoppen. Nee. Zo mag je niet. Nee. Mijn stoel. Ja, oh, stoel. Kom. Kom naar je zitten. Nog charmant, maar destijds was hij onweerstaanbaar. Niemand had ooit kunnen denken of vermoeden dat er uit jou nog een schrijver zou komen. Constantin Gravilovits. Zelfs de tijdschriftenhistorie geldt godzijdank. Lieve Kostja, wees nog even een vriend van mijn manchet. Mam, laat hem met rust. Het is een goed eet. Mevrouw heeft niet veel nodig, Kostja, behalve dat jij af en toe even vriendelijk aankijkt. Dat weet ik van mezelf. Thank you.
vertellen. Waarom? Ja of nee? Waarvoor eigenlijk? Hij geloofde niet in het theater. Hij lachte met het theater. De geëerde schrijver Trigorin. Hij lachte met mijn dromen. Langzamerhand geraakt ik mijn geloof kwijt. Ik werd een onbeduidende, waardeloze actrice. Ik speelde als een kip zonder kop. Ik wist niet wat ik met mijn handen moest doen. Ik wist me geen stem te geven. Ik had geen houding. Het ergste wat een acteur zich kan overkomen is het besef dat hij slecht speelt. Een slecht acteur is een slecht mens. Ik ben een meeuw. Weet je nog die keer? Toen jij die mail geschoten had? Toevallig kwam er een man voorbij, zag het en uit verveling, omdat hij niks beters te doen had, richtte hij haar ten gronde. Onderwerp van een kort verhaal. Nu ben ik niet meer zo. Nu ben ik een echte actrice. Ik speel met plezier, met bezieling. Ik raak in extase wanneer ik op de scène sta. Ik voel me sterk. Telkens als ik weer hier ben en ik maar rondloop en rondloop, voel ik hoe mijn innerlijke kracht steeds groter wordt. Nu begrijp ik, Kostja, dat in ons werk, of we nu schrijven, of dat we nu acteren, het gaat niet om roem of om klatergoud of al die dingen waarvan ik kan dromen, maar het gaat om lijden. Om lijden. Je moet lijden. En niet geloven. Als ik later een grote actrice ben, moet je dan naar me kijken. Ik hou waanzinnig veel van hem. Het is meer van hem dan wat ik vroeger van hem heb gehouden. Waar ik die liefde kon wegsnijden. Die we hadden als tere, sierlijke bloemen. En de meeuwen. De adelaars. En de patrijzen en de gewijndragende herten. En de spinnen. Zelfs de zeesterren.
alle leven. Alle leven.